Welkom bij het weekoverzicht op Bostion. Zetten-en-Bos is goed vertegenwoordigd als het gaat om de landelijke bouw- en beeldprijs. Marianne Theeuwen woont en werkt in Zetten-en-Bos en is een van de genomineerden voor die finale. Na de academie heb ik heel lang geschilderd. Een jaar of 10, dat was eigenlijk voor mij nooit bevredigend. Sinds 2001 ben ik begonnen met stapelingen te maken. Mijn werk gaat eigenlijk over volgestouwde ruimtes, voortwoekerende stapelingen. Ik ben heel eenvoudig begonnen in mijn eigen huis. Zo'n stapeling kun je zien als een soort stilleven, zeg maar. In dit werk bijvoorbeeld heb ik mij geconcentreerd op witte en zwarte. De hele installatie zoals het hier te zien is, zijn allemaal spullen. In feite is het gewoon rotzooi, wat afkomstig is van verwoeste huizen. Dus alles is kapot en weggegooid door andere mensen. Dus alle zwarten van de dakpannen of het verwoest van de verbrand hout. En dat is het dak van de Heineken. En dat zijn kabels. En dat zijn kabels, plastic. Alles is weer, asfalt zit erin, dakbedekking. Alles heb ik weer keurig gearchiveerd, zeg maar. Ik heb die prijs gekregen van Heineken. Omdat ik, naast dat ik kunstenaar ben, ook initiatiefnemer ben van KW14. KW14 is een kunstenaarsinitiatief. Het is echt een one woman organization. Dus ik ben ook de enige achter KW14. Binnen KW14 organiseer ik hele grote tentoonstellingen, hedendaagse beeldende kunst. En dat doe ik 1 keer per 2 jaar. En voor mijn verdiensten voor de stad Den Bosch heb ik de Heineken Cultuurprijs van de stad Den Bosch gekregen. Het is gewoon een open inschrijving. Iedereen kon inschrijven op die bouw- en beeldprijs. Ik heb dat ook gedaan. Ik geloof dat er ongeveer 120 mensen ingeschreven hebben. En 10 mensen zijn genomineerd om in aanmerking te komen voor die prijs. En het thema voor de bouw- en beeldprijs voor dit jaar was shelter. En het is altijd gerelateerd aan architectuur en aan bouwen. Dus mijn werk, ik hoef ook niet speciaal nieuw werk te maken, omdat mijn werk daar altijd al. Het gaat altijd over architectuur en het gaat ook altijd over shelter. Het zijn altijd afgesloten ruimtes die ook bescherming bieden, zeg maar. Afgelopen donderdagavond vond weer een van de informatiebijeenkomsten plaats in Empel over de komst van 5 hostels voor verslaafden en daklozen. Mijn naam is Hugo Ter Stegen. Ik ben projectleider voor de hostels van de gemeente Zetten-en-Bosch. Mijn opdracht is om de komende periode die hostels in de stad te realiseren. Een hostel is een huis waarin mensen die ziek zijn, en dan bedoelen wij mensen die langdurig dak- en thuisloos zijn, verder een psychiatrische ziekte hebben en een verslaving aan alcohol of drugs, wij kunnen en willen laten wonen. Het is de bedoeling dat de eerste 2 locaties in juni van dit jaar worden bekendgemaakt. En in 2011 maakt het gemeentebestuur de laatste 3 locaties bekend. Om tot een locatiekeuze te komen worden op dit moment vanuit allerlei hoeken suggesties voor locaties gedaan. Dat doen wij vanuit de gemeente, maar dat doen ook zorginstellingen, dat doen onze woningcorporaties, dat doen makelaars, iedereen zoekt mee. Maar heel nadrukkelijk hebben we ook bewoners gevraagd om zelf met ideeën voor locaties aan te komen. Zodat ze ook zelf enigszins kunnen meedenken over waar eventueel dan een hostel komt. Wij kunnen ons heel goed voorstellen dat mensen bij het idee dat er een hostel bij hen in de buurt komt, hè, want het gaat toch om mensen met een verslaving, hè, en dat roept allerlei beelden van angsten op en zo. We kunnen ons voorstellen dat mensen daar niet blij mee zijn. Wij weten ook dat het altijd emotionele reacties oproept, dat merken wij nu ook en dat is allemaal heel begrijpelijk.
gaan wij ook merken straks als de echte plekken bekendgemaakt worden. Maar wat ik wil aangeven is dat wij door goede maatregelen en afspraken met elkaar te maken, wij zeker weten dat het beheersbaar te houden is. En wij maken afspraken met wijkbewoners, samen met politie, samen met stadstoezicht, samen met iedereen en alles die betrokken is bij het beheersbaar houden van een hostel in een wijk. De eerste twee locaties worden bekendgemaakt in juni van dit jaar. Het is de bedoeling dat die eerste twee open gaan voor het eind van 2011. De laatste drie locaties worden bekendgemaakt in 2011 en die moeten open gaan voor het eind van 2014. Wij gaan uit van 5 hostels. Wat wij hebben geleerd van de Kruiskamp is dat wij veel nadrukkelijker moeten communiceren met wijk- en buurtbewoners over wat een hostel is, wie er komen te wonen en wat het betekent als je een hostel bij je in de buurt krijgt. De reden waarom wij deze uitgebreide informatieronde houden is dat we juist die informatie op dit moment willen geven. En ook bewoners willen laten meedenken over waar een hostel het beste zou kunnen komen. Juist door deze aanpak proberen wij wat er in de Kruiskamp is gebeurd te voorkomen. Het doel van de hostels is, 3 doelstellingen streven wij daarmee na. Wij willen stadsbreed, over de hele gemeente Sertogenbosch, minder zwerfgedrag door deze doelgroep. Wij willen minder overlast van deze doelgroep. En we willen ook het eventueel criminele gedrag, wat een deel van deze doelgroep nou op dit moment helaas met zich meebrengt, willen wij aanpakken. Dat is 1. Het tweede is dat wij de doelgroep zelf gewoon een dak boven hun hoofd willen geven, omdat het ook mensen zijn. En we willen de doelgroep ook een betere zorg en ondersteuning bieden. En een derde doel wat we nastreven met de hostels is om de enorme druk die er op dit moment bestaat in klinieken van over de Kent en Renier van Arkel te verlichten. En we willen ook onze eigen opvangvoorzieningen voor deze doelgroep in de binnenstad ontlasten, want daar zitten veel te veel mensen met veel te weinig zorg en begeleiding op het kluisje. Reizigers in Zuidoost-Brabant kunnen vanaf 5 april 2009 goedkoper met de bus reizen. Ook kinderen onder de 12 jaar en 65-plussers kunnen dan voor 30 cent per uur door heel Brabant reizen. Ik ben Annemarie Moons, ik ben gedeputeerde van de provincie Noord-Brabant met als portefeuille economie en duurzaamheid en ook het busvervoer in Brabant. Het gaat over het project Goedkoop Openbaar Vervoer en wij zijn een proef gestart. De eerste proef is gestart op 1 mei vorig jaar. En daarbij kunnen alle mensen onder de 12 en boven de 65 voor 30 cent per uur door heel Brabant met de bus reizen. We hebben ook nog een deel 2 en dat is ingegaan op 1 januari dit jaar. En daarbij kunnen mensen die in Brabant wonen, behalve de mensen die in Eindhoven en omstreek wonen, want die wonen in een ander soort vervoersgebied, maar de rest van de mensen in Brabant kunnen in het daluren voor 60 cent per uur reizen en in de spits voor 90 cent. Nou, we willen proberen om meer mensen in de bus te krijgen. En voor ons is het ook belangrijk, als dat gebeurt, dat er dan minder CO2-uitstoot is natuurlijk, minder files. Maar dat ook mensen sneller ergens naartoe gaan, dus sociale participatie. Hè? Dus dat je sneller naar een verjaardag gaat of naar het ziekenhuis gaat om iemand te bezoeken. Nou, we hebben een proef ingesteld van 18 maanden. En voor allebei de zaken die ik net noemde, hè? Dus voor 12 jaar en jonger en 65 en ouder en alles wat daartussen zit. Hè? En we hebben een proefperiode genomen omdat we willen kijken van wat gebeurt er nou. Wij hopen en denken dat er meer mensen in de bus gaan zitten, maar is dat ook echt zo? En aan het eind van de proefperiode kunnen we dan kijken van, is het dit allemaal waard geweest? Want het kost natuurlijk een heleboel geld om zoiets te doen, extra geld. En als het niet zo is, dan moet je nadenken of je er wel mee doorgaat. Nou, op de gebruikelijke verkooppunten, waar je normaal ook een strippenkaart kunt kopen, daar kun je ook onze strippenkaarten kopen. En die hebben een iets ander kleurtje, zodat ze ook heel herkenbaar zijn. Nou, we hebben geprobeerd om ook voor de chauffeur in de bus het een beetje simpel te houden. Er waren namelijk heel veel soorten kaartjes, wel 6 of 7. Dat is heel lastig en kost ook heel veel tijd op de bus. We hebben gezegd, oké, als we dan moeten kiezen, dan kiezen we ervoor om een dagkaart neer te zetten. En dat kost 3 euro, maar dan kan je de hele dag met de bus reizen. Ja, en dan gaat het wel eens ten koste van een ander element, zeg maar. Maar we hebben er echt voor gekozen om het zo simpel mogelijk te houden en zo weinig mogelijk soorten kaartjes aan te bieden. Nou, wij hopen in ieder geval dat er meer mensen de bus gaan gebruiken. Dat de mensen zien dat de bus een heel goed vervoermiddel is. Dat het ook een kwalitatief goed vervoermiddel is. Dus dat het prettig is om in de bus te zitten.
Dat het een heel goed alternatief kan zijn om in plaats van je auto te gebruiken. En wij hopen in ieder geval dat doordat er meer mensen gebruik maken van de bus of eens een keertje met de bus gaan, dat uiteindelijk het aantal busreizigers ook structureel zal stijgen. Dit was het weer voor dit weekoverzicht. Tot volgende week. Thank you.